Een tierengrote brand had een loods van Sanjesoe op het terrein van Sanje Safari waasde in de Jiskelijn. Bij de brand binnen bisten om het leven kwam, hok van bisten en hoe volle is net bekend. Gelukkig konden de meesten op die het boeten komen en ik een aantal beesten ben veilig naar boeten hellen. Maar spietig genoeg ben er ook een aantal beesten die het nog binnen waren en die het weer net meer redden konden. Een honderdtal ben van verskate squalen wie in mijn begeleiding waasde op squalenreisje naar het park ta. Kleuterleidster Maria Elzinga, wie mij ben uit mijn naam, kreeg in het park onkwam. En toen ik binnenkwam, toen riep iedereen van er is bron, er is bron. Eerst proberen om de been rustig te houden, kalm te blijven en het voelt me dat ze heel goed reageren. Ze gingen naar hun tassen toe en er waren ik wel bij, die had net in de gaten. Die gingen mooi aan de tafel zitten te fruit eten. Maar we zijn dat maar nou even in de tas. We doen de jas aan, de schoen aan en de tas op reg. En we verzamelen en zo konden wij als laatste squal ik naar boeten te rennen. Ja, hier zit het Sanje Safari zit in Jonker. Nou, daar komen vaak groepen band op squalreizen bijvoorbeeld. Nou, daar waren van de morgen ik meerdere band mijn begeleiders. Die waren net in deze loods, die ben ik net in gevaar geweest. Die ben intussen al hier ophellen met bussen of oorvervier, dus ze ben hier echt net meer nou. De brandwachtkorpsen van de Westereen, Damwoord, Burgum en Dokkum kwamen te plakken om het vuur uit te krijgen. Ek werd er een alert verstuurd in de omjouwing. Voor Elzinga, wie het haar laatste squalreisje, zij is verrommen dat alle meesken er veilig uit kwamen binnen. Mensen waren rustig en ben weer wel eens een beetje aan het ziekje. We hebben me squanno, maar ik heb me wel veilig gevoeld en zo ben wij toch wel rustig het gebouw uitrond en het waren wel goed omroepen. Voor de meewerkers en eigenaars van het park is de brand tiegedreig. Het is wel voor te stellen dat dit heel pittig is. Ik ben best West alle dagen voor zwargest. Daar had ik een bal mee, haast hard voor die beesten. En ja, een aantal binnen nog niet meer. Los van de materiële skeer hakt dat er vanzelfs in voor de mensen die hier werken en de eigenaar.